Alsjeblieft, uw aandacht. Dames en heren, ik vraag uw vrijheid. Pardon, madame, ik vind dat ga wel een beetje te veel vrijheid neemt. Meneer, ik ben een dame en je zult toch weten dat een dame altijd voorgaat. Dat is goed mogelijk, maar er zijn gevallen. Er zijn geen gevallen van uitzondering, meneer. Dan geloof ik dat je maar lessen in beleefdheid wilt geven. Ik denk dat je die groet nodig hebt, meneer. Ja, een spreekorgaan is niet zo ontwikkeld als dat van een vrouw, hè. Mocht zijn vier dat ik een vrouw ben. En dat zijn alle vrouwen. Is het niet waar, dames? Ja! Voilà, zé. En gij moest weten, meneer, dat het woord vrouw met veel meer respect moest uitgesproken worden. En niet op die manier dat gij dat zegt, een vrouw. Gij zegt toch ook maar een man? In plaats van je lief, een man? Ha. Is dat zo belachelijk? Weet je dat gij mijn geslacht onteert? En ik zal niet nalaten dat je door de zot mee houdt, madame. Daarvoor is het man zijn te vernoom, hè, mannen? Ja! Vernoom? Ik denk dat een vrouw nogal wat vernomer is als een man. Is het niet waar, dames? Ja! En ik beweer dat een man nogal wat beter is als een vrouw. Ja! Sloeg dan uw schoolboeken eens open en dan zulde zien hoe dat alles vooruit ging in de tijd dat Maria Theresia regeerde. Dat was een vrouw, meneer. Een vrouw. Gewoon spreekt altijd over het recht van de starkte. Maar sterk zijn, dat is toch geen bijzonder gaaf. Slim te zijn, slim. Dat is vrouwenbrood. Waarom zwagen de meeste mannen toe eens? Omdat ze respect hebben voor vrouwentronen. Dat is het strafste vrouwenwopen. En ik moet bekennen, daar kunnen wij mannen niet tegen. Wij hebben dan ook een hart, madame. Wij beschermen de zwakheid. Zwakheid? Oh, golle zegt wel van ons het zwakke geslacht. Maar geloof maar dat helemaal anders is. Maar hoe kan dat nou? Je vergeet dat bij de schepping de vrouw geschopen is uit een rib van een man. Alleen maar hier klaar, ribbeke. Ja, maar dat was dan ook het beste dat er een heel die man al was. En een vrouw was er nodig omdat de wereld niet zou verkwanen. De wereld verkwanen ligt dat een nolle. Kindje toch, je vergeet het vernomste. Oh, ik weet wat je wilt zeggen. Hier en daar is er eens iemand die je kan zeggen, ik zit een beetje door. Maar naar bijvoorbeeld ga, keleer ze me dan. Dan kraak ik echt kompassen mee aan. Dan geef je het bewijs dat de mannen niet juist in hun boven komen. Sukkeleren. Sukkeleren? Ja, sukkeleren. Zet hem er stonden, vermenigvuldiger. Maar golle stikt andermans plomen op alle nood, meneer. Vermenigvuld de golle of de waarde. Je kunt trouwens toch niet vermissen, hè? Maar ik spreek van vermenigvuldige stoemerik. Hetgeen dat golle doet, als het lukt, hè. Als het lukt, hè. Dat is oep en al de rekening in gang zetten. En wat maken er dan 1, 2 draaien of meer van? Wie zijn dan de vermenigvuldigers, golle of wat? En hier is nou het schoonste bewijs. Dat een man niks is zonder een vrouw. Is het niet waar, vrouwen? Ja! Ja, dat kan zo aan. Maar dan moet ook bekennen dat een vrouw niks is zonder een man. Hé, mannen? Ja! Dat weet ik nog niet, hè. Stel u eens voor dat er op heel de wereld geen vrouwen moesten zijn. Tegen wie moesten dan met uw sterkte nooit komen? Tegen de mannen alleen. Maar ventje, dan was de wereld al aan het leeggevochten. Doe dan maar gerust tegen ons. Wij kunnen dat wel verdragen, omdat we slimmer zijn. En omdat we weten hoe dat we met kinderen moeten omgaan. En surtout met kastenkinderen, gelijk dat de mannen zijn. Zeg, dan god, ik toch een beetje te vaten. Ik zou... Zeg het. Maar als je zo blijft strielen, dan kan begon de starigste vent niet tegen. Omdat je zwak bent en slim met veel starker is. Oh, op je manier begin ik te begrijpen. De schepping is dan toch zo verkeerd niet geweest. Als sterkte en slim had samen verenigd worden. Dan eerst kunnen spreken van een volmokt wezen. Als slim had het meest is. Ja, maar afhankelijk, een vrouw. Ik wil een vrouw, hè.
Een vrouw is eigenlijk toch leven. Voilà. Zo waar moest ik u even zeggen. Dat is het eerste verstandige woord dat er bij jou uitkomt. Dan was de eerste stoemer ik op boord. Had geen kleren onze laf, maar had een boord. Alle dagen zonnen in de schoenen of. Met de biers te spelen vond hem ruizend of. Op een goeie morgen dreef een stoppel zot. Als de blijft, geef mij een vrouw of kom kapot. Oh dan. Had hem maar met die biers te blijven spelen. Oh, dan, dan ga je ook geen appels moeten stelen. Onze leven hier gaf Oldam dan een vraag. Eva was er nog, ze had ogen al zo blauw. Oldam komt verwachting naar dat vage blad. Ik zing dat toch niet van een hoop of van een kat. Op een goeie morgen zei de valse slang. Doet dat vage blad eens weg of zit er bang? Oh dan, had ik van dat vage blad gebleven. Oh dan, had ik even vanmorgen een rok geweven. Dat verdiende vage blad weer afgenomen. Oh, dan ben je zo driftig als een jonge oom. Maar op zeer weer kloot en zei hem deze keer. Met mijn appels spelen doet ik haar niet meer. Ik smaak de woorden, alle twee zit maar een shop. Oh, dan vond er niks en ging dan naar de dop. Oh dan. En ik ga hier die een appel niet gebeten. Oh dan. Hadden we met die een dop nou niet gezeten. Dames en heren, die een Oldam die een eigen dagelijk ook arrangeert. Hè? Maar nou zit de waar met de gevolgen. Alleen de wereld gaat verrood, zeggen ze. Maar het wordt zodanig goed dat als een gewone mens, we kan niet meer over de straat daar heeft gaan. Hè? Over het laatst stonden er zo twee van die moderne hippies om de toeg van hun stamlokaal te klagen dat ze zonder geld zaten. En die ene zei tegen zijn moot, dat kan gebeuren wat dat wilt, maar vanavond ten eerste de beste. Dat is mijn man, die ploem ik. En die tweede zei, dat is afgesproken, ik doe mij. En die een avond zetten ze in een donker strotje in een porteltje. En er droogde iemand die donker straat in en die zei, de redder hier. En die andere nippie die zei, jongen, pas op, zei hem, dat is een pastoor. Zei hem, dat kan me niet schillen, zei hem. Maar je zei, de eerste, de beste, pastoor of geen pastoor. Die komt dichter, ze springen getweeën op dat porteltje. Die eerste die grabbelt naar die pastoor, dat was nou nog een jonge priester en een hele sportieve vent. Die sloeg die nippie door met zo'n judo-greep tegen de kazaastenen. En die stond niet meer op. Die tweede die stond er perplex bij. En die pastoor zei dan, ga, wat moet er gaan? Zei de ander, geef mij maar een aardig builetje. Wakkendo, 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 wakkendo. Op het conscienceplantje ziet de jeugd een oude mens, vindt dat het er niet uit. Die ze jeugd dat woord, ze noemen ze hippies. Ze hangen door in klikskes op de plan. Vinden dat het na zo morbid zijn. Zijn precies bohemers, allemaal de hippies. Jongens, maskers liggen onderin. Doen precies of ze zijn door alleen. Leven lekker open, allemaal de hippies. Trekken hun door naar
daar is niks van on. Loten alles en een gang maar kon. Op het Kostjonsplatje woonden de hippies. Zing, wakkerdo, wakkerdo. Wakkerdo, wakkerdo. Wakkerdo, wakkerdo. Zing, wakkerdo, wakkerdo. Wakkerdo, wakkerdo. Wakkerdo, wakkerdo. Rico's Jons denkt er het zonne van, vroeg zijn eigen af, oh dat het kan, dat je niks meer zee, als allemaal hippies. Ik weet nog dat ik er door die steken kwam, die hadden vast geen zeep of geen kam, lopen like de wilde, allemaal de hippies. Zeker door een koppel vuurgon, kunt u wagen er niet over stond, wees naar de man of vrouw van de hippies. Maar die trekken het hun toch niet om, om in hun flikker kon te stond. Dank u hun geslacht zing bij al die hippies. Zing, wakkerdo, wakkerdo. Wakkerdo, wakkerdo. Wakkerdo, wakkerdo. Zing, wakkerdo, wakkerdo. Wakkerdo, wakkerdo. Wakkerdoe, wakkerdoe. Oh, zeg, geef een goeie dag van de stam. Van hoe een stam? Kust mijn pan. Wat heet hij nou? Eén dag later. Zeg, geen goeie dag van de stam. Van hoe een stam? Kust mijn pan. Dat is een zotte zeikje. Maar morgen gaat hij maar niet meer in me zinnen. Ik zal ze vuur zien. Weer één dag later. Oh, zeg. Geet een goeie dag van de Pieters. Van hoe de Pieters? Die met z'n Pieters. Van hoe een stem? Kus van pan! De stad van de Sior had een schoenkazerlaar. De krumplets en de meer waren de roek nog maar. De ris naar Mekkedon, daar weer toch morgen oud voor. De Antwerpen en kraak er na een metro voor in rol. De prijs ervan ligt goed, komt er toch die op om. Voor een kwartier te voet, miljarden naar de mon. De pre-metro is in de mok. De ondernemers doen een zok. En heel de middenstad, u ziet het al groeit gat. Er wordt maar wat geknoeid, de nering doen er bloeit. En de signor moet maar betalen. Maar waar zal hij het blijven molen? Ze spelen met ons Saints, vooral is nog geen grens. Ze spelen met de Saints van de signoren. De ene dag moet de langste, dan weer langs door. Dan nog een strutje noem, je weet niet meer langs voor. Alle man riekt de pre-metro, dat is gezond. Het is toch oude kolonje, van hoe het onze dagen groot. De metro werd niet fijn, je zult er vast onzin. Vervangt misschien het schijn, binnen een jaar of tien. De pre-metro is in de mok. De ondernemers doen een zok. En heel de middenstad, u ziet het al groeit gat. Er wordt maar wat geknoeid, de nering donor bloeit. En de signor moet maar betalen. Maar waar zal hij het blijven halen?
Saints. Door Rome is nog geen grens. Ze spelen met de Saints van de Signore. Toch goed in de gezet. Al de jonge, trouwlustige dames. Man van gemiddelde leeftijd. Fris, gezond en begaafd met al de schoonheden van de natuur. Verlangt in kennis te komen met jonge dochter of weduwe zonder kinderen. Brieven onder de letters EPP. Buriel Gazet. Allee. Nou, zeg eens curieus. Voor te zien wij dat mijn ogen beiden zal zijn. Denk toch dat ik er beter zal met jou overeenkomen. Als met mijn eerste vrouw. Voordat ik maar een half jaar zijn baan geweest. Ja, maar en nou dat dat nou wil lukken, hè. Maar dat is nou vandaag juist een dag. Dat onze gaven bruiloft zouden gevierd hebben. Allee. Dan ga ik maar eens afwachten wat dat er van Thijs in oos komt. Ja, ja. Dat zie ik. Die rendezvous. Ja, maar je moet dat weten dat ik hier vandaag een rendezvous heb. Niet? Nou is het maar topen. Dat dit beter zal zijn als mijn eerste man, wat ik maar een half jaar zijn baan geweest. Oei, hoe dat dan nou lukken wilde, hè? Maar dat is nou vandaag precies 50 jaar geleden dat we getrouwd zijn. Oh, met zo'n man was niet vol te houden. Ja. Wat verdoezen, Dorisse. Juffrouw, ze deed dat ik op mijn brief het geantwoord. Wel, wel, wel. Leen verduigd dat mijn oud serpent. Mane Jan. Jan, laat ons al gauw vergeten wat dat er tussen ons is vergevallen, jongen. Jammer, nee, je zal ook. Oh, als ik hoog ga. Allee, Jan. Op ons jaren. Ja, in feite zijn we toch maar twee sukkeler. Ja, maar gaat ziet er anders nog goed uit. Gaat ze precies nog verjongd tegenover 50 jaar. Ja, ja. Zijn ik hier nog goed geconverseerd, hè? Ik word gaas uit de roep, zo'n slecht niet ooit, zullen betekken. Oh, dat wel, man. Bij mij, jongen, is het meer mijn nasen. Die wil niet gewoon niet meer mee, jongen. De nasen? Allee? Voor de gave van wit. Maar zet me hier mijn bieren. Hallo, een oude ijzelkraag, het gewoon lak is aan poten. Waar is onze tijd, hè, Jan? Toen was het nogal wat anders, hè? Och, zwart hoor, van. Allee, nou werken de mensen nog amper 40 euro per week. In onze tijd is het 40 euro per dag. Oh, leg het maar eens uit. Hey, weet het nog? Als waar mijn kinderen niet meer leren kennen over 50 jaar. Ja, Jan. Dan was het nog goed, hè, jong. Spartig dat het ons niet goed gebleven is. Hallo, maar weten we dat er ook spartig is? Dat gaat ons een vlere floter wordt. Ja, dat is waar, ja. We zullen na toch niet van lasten meer van. Ja, lasten. Nou, dat me zo
je voor een zin? Nou is het beste de ravij aan. Oh, maar zo mal, hè? Allee, Jan, ligt nou niet te stoeven, hè? Wel, zie, en ga ons beloven van beter vermaak te zorgen, hè? Ah, wel, ik zal hem lappen. Kom, kom in mijn haren, mijn schoenen, Jan. Broga wordt toch altijd zo'n lekker bitterke, hè? Maar nou begint het toch een smokske te kraaien. Oh, ja. Het zal toch allemaal wel gebeuren als we maar bijeen zijn. Jan, willen we nog eens proberen? Wat? Een leken zingen. Oeh. Nou, tegen mannen scheten. Dat ze met de oude blokjes om, juist gelijk naar nichten. Non, dat was de minste dansen. Dan kostte nog iets wazen. Dansen met zo'n vee van moeder Nel. Die had een stem gelak en bel. Morne en hart van goud. Zaad droomt op zo'n gere stad. Vreugd dronken ze nog ondermeest. Trokken op de karmis, dan was het feest. Allemaal te voet of per verloop. S'nachts was het aan de rodeo. Daar ze met de oude blokjes om. Juist gelijk mijn nichten naar een non. Dat was de minste dansen. Dan kostte nog eens wazen. Daar ze met zo'n vee van moeder Nel. Die had een stem gelak en bel. Morne en hart van goud. Zaad droomt op zo'n gere stout. Die blazaten dat is lang verwaard. Ze kunnen niet meer dansen gelijk waar. Nou is het maar seks en bruut geweld. Dat is nog het enigste dat telt. Dat ze met de oude blokjes om. Daar vindt de jeugd dan niks meer om. Nou moeten ze drogeren. Of kunnen hun niet amuseren. Er wordt gedanst heel vaak van ien. Ofwel ze plakken tegen ien. Maar echt plezier is weg. Jong, gewoon witte winter. Weg!